You want to merge, you want to disappear. And you cannot merge, you cannot disappear if you're coming back on Earth to reincarnate. Because when you reincarnate, you are on a lower frequency, you are on the lower chakras. And the only things that is on this Earth are actually lower chakras. Na wie lach jij zo, Mattie? Na wie lach jij zo, Mattie? Vriend, wat is met jou? Wat is met jou? Wat is met jou? Hoe fucking test me, nigga? Ik heb mezelf echt zwaar teleurgesteld. Dit was niet de bedoeling. De druk van de album werd me te veel. En iemand daagde me uit. Ik heb hem toen aangevallen in de tram. Het wordt tijd dat ik weer ga mediteren. En toeval of niet, de track van vandaag gaat over mediteren. Nee, dat doe ik van jou als je niet uitkijkt. Nee, kappen. Hoor je zo Dit kan je een bridge van maken. Naar de hoek toe. Dus is het nu de twee dezelfde noten en twee dezelfde Deze journey test mij echt. Het is echt intens geweest. And I even lost my cool. Ik kreeg het idee dat diegene me kende of zo. Hij zat me echt uit te dagen. En naar me te wijzen. Misschien is het wel de content die ik maak. Er zijn genoeg mensen die mij niet mogen. Maar ik denk het allerbelangrijkste is dat ik mezelf blijf. Zoals jullie horen ben ik de sound van Truls Hammer aan het samplen. Na de ceremonie keek ik op de tv en stond Truls Hammer aan. De allereerste keer. Ik zei gelijk tegen iedereen, dit is voor mij. Deze sound staat voor mij aan. Nu maak ik eindelijk een nummer ervan. Misschien was dit in de eerste instantie waarom ik die sound moest vinden. Vertel me precies wanneer jij dat wil in hebben laten komen. Ik mag dit keer zelf bepalen hoe de beat in elkaar wordt gezet. Daar wil je die getak. Oké, dus daar wil je bass van hebben en drums. Ja. Oké. Zo, paparazzi. Wat je niet, boy. Ja, man, echt. You know what I need? Shower. Yeah, put your head Shower. go shower. I'm working, always working. We cannot stop it. Ik had het wel kunnen alvast met warm maken, want het was wel lang teruggekomen. Gotta raise up the frequency. Ik heb het al dubbel opgewarmd nu. Gotta raise up the frequency. Ik beweeg net op die moment. Ben je live? Nee. Nee, dat is gewoon like een recording. Ja. Documentaire. Laat maar.
Verder. Nee. Maar boodschap protesten. You wanna merge and disappear. Everything that I felt, was it all ever real? God is the source. You are the source. You are the source. You are the source. Oké, maar wij zeggen naar mij net wat je deed zonder die jonko. You are the source. Maar mijn handen zijn lelijk. Naar beneden, hier ongeveer. Ja, Maradona. Waar? Ik ben ook niks bezig. Ik heb mijn naam allemaal van die af. Ja, lijkt me niet. Lijkt me niet. Ja, lijkt me niet. This is like straight from out of my head. On the computer. That's crazy. Ik voel het ook gewoon in de ziel. Die melodie, de eerste keer toen ik die melodie hoorde, gaf het mij ook een gevoel van merge weer, zeg maar. En wat ik zeg is dat merge met God, dat heb ik meegemaakt in de ceremonie toch. En dat komt dan door al die mouwremmers, DMT. En uiteindelijk ga je mergen met God en dan heb je ook gewoon een soort van dat je alles moet loslaten. Je ego gaat zo. Je moet eigenlijk alles wat je kent ook loslaten en wie jij bent. Uiteindelijk verdwijn je eigenlijk. En dat gevoel van verdwijnen, dat is wat ik bedoel met mergen met God. Want toen ik verdween, toen voelde het alsof ik met God was. Maar de enige manier om met God te komen is om te verdwijnen in deze hele wereld. Om gewoon letterlijk samen te smelten met de plafond. Everything around you. En de enige hoe jij, als je niet weet wat jouw purpose is, de enige manier hoe je dat gaat weten, is door middel van soul remembrance. Soul remembrance, dat kan je doen bij een yoga kliniek. Je kan ervoor betalen. Je kan het zelf thuis doen. Je kan op YouTube opzoeken hoe je soul remembrance krijgt. En wanneer je dan jouw soul herkent, wat jouw ziel is, waar het vandaan komt, krijg je alle antwoorden wat jij moet doen om jouw purpose te bereiken. En als je je purpose hebt bereikt en je die, dan is er eigenlijk geen mogelijkheid meer dat je je schuld voelt over jouw leven. Ik heb twee soorten filters. Ik heb één filter die gaat naar de base en dan komt die van de base. En ik heb eentje die gaat naar rise up en dan komt die weer terug naar down. Wat wil je hebben? Naar beneden? Oké, dan ga ik je een voorbeeld geven hoe dat gaat klinken. Ik wil even zitten hoor, ik krijg niks meer inkijken. Je hebt twee van die dingen. Ik voel helemaal niks. Voor money. Oh, je hebt er twee. Ja, maar deze is voor camera, die is voor mobiel. Snel, wil je het langzaam hebben gaan naar beneden of wil je het best wel snel naar beneden, snel naar boven gaan? Anders moet ik eerder beginnen. Eén is een nadeel. Leuk erop. Ja, die toen, maar je moet hem gewoon goed zetten. Dat is een beetje awkward. Ik zet hem op 20%. Het is een beetje awkward man. Ik zet hem op 12%. Laten we even kijken wat dat doet, joh. Dus het laagste punt is dan 12% voor Iets te laag? Te lang of bedoel je te laag in volume? Dat duurt te lang. Nee, maar het is korter, sneller. Toch? Wil je het 2 keer sneller? Want het haalt zeg maar net wat er daar gebeurt. Want wat er daar gebeurt, dat is ook intens. Dit. Zo. En wordt hij nu 50% korter. 50%. Ja. En hij is geleidelijk omhoog en geleidelijk omlaag, dus dan gaat hij zo. Oh, nee? We got that stuff, bro. Dan heb je vanaf zijkant, vanaf deze kant, eigenlijk normaal gezien zet je nog eentje voor hun. Snap je? Eigenlijk moet ik dat ook doen, ja. Eentje voor hun zetten. En dan heb je van 3 hoeken. Die zo'n talent heeft, en dit van uit jouw hoofd op de tafel. Zo, hij stopt ook. Snap je? Dus uiteindelijk wordt hij de Ja. persoon van zijn kind. Zo, hij Zo stopt. werkt het dus. Jouw ancestors kunnen dus letterlijk geboren worden als jouw kind. Dus jouw oma, jouw opa, zo werkt het. You want to merge, you want to disappear. And you cannot merge, you cannot disappear if you're coming back on earth to reincarnate.
Because when you reincarnate, you are on a lower frequency, you are on the lower chakras, and the only things that is on this earth are actually lower chakras. There are lower chakras, and if you are rising up that frequency, like that man in that movie, he was just worried about a lot of stuff, about his sister, about everything. And if you do that when you die, then you are coming back. You are reincarnating. And if you want to merge with God, people talk about God this, God that. If you want to merge with God, you just gotta rise up the frequency of the chakras. And that's what I'm talking about in that movie, or in that song. Sorry. Telefoon is dood weer. Nee, maar het gaat om melodie. Het gaat om melodie. Maar dit is de main melodie. Ik wou die gitaar zeg maar als main melodie houden in de verse. In de volgende verse. Wait, wacht. Oh. What is this? Wat? How do I record now? Oh, airdrukken. I don't see button. Oh. Button come. Wow. Me no see button. We all wanna talk about the reasons. We all wanna talk about the reasons why. We all wanna talk about the reasons why, but there's more to the problem underneath it. We reach to the point of a spiritual war. We reach to the point of a spiritual war. War in the sun. Manifest your goals. We all want to talk about the reasons why, but there's more to the problem underneath it. We reach to the point of a spiritual war, and some of our people are defeated. There are those gonna say it's what the prophecy said, but there's more to it, all I do believe it. But some of the people do see it. We all want to talk about the reasons why, but there's more to the problem underneath it. See it. We all want to talk about the reasons why, but there's more to the problem underneath it. We reach to the point of a spiritual war, and some of the people are defeated. There are those gonna say we all want to talk about the reasons why, but there's more to the problem underneath it. We reach to the point of a spiritual war, and some of the people are defeated. There are those gonna say it's what the prophecy said, but there's more to it, all I do believe it. Met deze in de boek, man. Yeah. Yep. Hi, my name is Lyson, a music artist with a Caribbean sound. Did you already listen to my songs on major stores? Okay. Hi, my name is Lyson. I don't know. Don't worry about that, man. It's simple. He's the chef. We zoeken het maar uit. Of jouw asbakje kwijt. Ik denk dat je je tekst een beetje moet veranderen. Hij is uit. Ja, als hij ready is. Niet met die chips, denk ik.
Why not? Don't be natural. Ja, kan toch? Eentje met chip niet. Ja, wanneer je mond leeg heeft, gaat de tafel. Nee, je moet een beetje draaien. Je mond leeg heeft, dan gaat die straks zijn. Kwaliteit van deze is wel. You cannot get part this war. Be my mind, always my time. Empire stond nooit op een tape, hè? Nee. Het is een single. Empire. Ja. Die ligt je nog erbij. Na alle struggelen met mijn album ga ik deze week weer terug. Donderdag ga ik weer terug. Dit weekend heb ik ook afgesproken om content te schieten. Dus ik hoop dat ik het een beetje kan combineren om mijn album gewoon af te maken. Deze dagen was ik niet thuis, dus ik moet echt even mijn huis opruimen. Zoals je ziet, om mijn shit daar. Dat moet ik opmaken. Deze paar weken waren zwaar, man. Dat wel. Maar omdat deze album gaat metaforisch, onderliggend gaat het over zelfontwikkeling. En ik merk wel dat ik en mijn team wel echt door een ontwikkeling heen aan het gaan zijn. En het is nog niet klaar. Die wallen die zijn nog best wel aanwezig of zo. Maar ik heb wel wat beter geslapen. En ja, ik ga gewoon proberen chocolaatjes te maken. Ik ben helemaal klaar voor. Misschien moest het zo zijn, weet je. Misschien moest ik echt alleen in de studio met Kapi, want ik heb wel een chocolaatje genomen met Kapi. Dus ik heb me wel verbonden met Iowa, maar ik ben niet, zeg maar, erin geweest of eruit, laat me zo zeggen. Ja, en misschien moest het gewoon zo zijn, zodat ik gewoon rustig dit allemaal, ja, kan verwerken, een plekje kan geven, rustig allemaal afmaken en dan kan ik gewoon een ceremonie doen met mezelf, bijvoorbeeld. Ik denk dat ik het wel durf alleen. En ik zou het ook wel moeten, want als ik mensen echt op ben geleiden, moet ik het ook wel alleen kunnen. Ik moet me kunnen verbinden met die wereld, met de spirituele wereld. Wil ik mensen helpen? Wil ik mensen dit geven? Als je snapt wat ik bedoel. Dus dat is ook weer een heel proces waar ik doorheen moet gaan. Ik ben nog steeds een boek aan het schrijven over de dingen die ik meemaak en wie ik ben. Ik ben een master number 11. Poort naar de sprong. 7 plus 5 is 12. We zijn wel over de 11 heen eigenlijk. Hè? 12. En 30. En dan doen we de 7 erbij. 38. En dan 38 kan niet. Bestaat ook niet. Dus wat doen we dan? Dan doen we 38. Dus 8 plus 3. En 8 plus 3 is 11. Dus ja, master number 11. Ik voelde me sinds jongs af aan altijd al dat ik hier ben met een reden. En ik ben niet de enige. Al mijn meeste getalletjes op de wereld. Hoi. Als jullie kijken, shout-out naar jullie. Jullie zijn powerful. We zijn hier zo gekomen met een doel. Termijn, kortere termijn, we zien het wel. Als ik een stukje van mijn fans kan inspireren, dat stukje wat jij kan helpen, dat stukje vibratie, dat jij mensen kan inspireren om te komen waar we kunnen komen. En dat is merging with God, as I call it. Dat is een heel erg powerful en heel erg belangrijk iets. So, shout out naar jullie. Nummer 11, nummer 33, nummer 22. Maar ook de mensen buitenom de meeste getallen. Dus al ben je een 1 of een 2 of een 9 of een 7 of 8. Als je hier bent gekomen en you are realizing this and you are teaching your kids the ways and their children are gonna teach their kids the ways. You are helping that little part, that little thing on this earth to rise up the frequency, and that's really powerful. So keep doing what you're doing. Ja man. Als je ooit een ceremonie wilt, je kan me contacten. Ik ga nu chocolaatjes maken. Dus,
De ceremonie kan je ook echt laten herinneren wie je bent, wat je hebt gedaan in je vorige levens. En voor mij was het allemaal wel heel erg veel. Dus ik kan ook niet alles onthouden wat ik heb meegemaakt. Het is te veel om te onthouden wat je hebt meegemaakt, zeg maar. Maar binnenkort ben ik ready voor een nieuwe ceremonie, man, denk ik. Ja, we gaan het zien. Hoi! I'll be so the best. Hey, I'll be best. Hey, I'll be best. Hey, I'll be best. I'll be so the best. Chocola voor mislukt. Dus ik heb nieuwe truffels besteld. Ik ga ze nu even snel ophalen. Want ik heb helemaal de tijd gegeten en ik heb nog 10 minuten om het op te halen. Dus ik moet snel zijn. Shit. Oké, let's go. Ik heb een selfie stick. Oké, zo. We zijn er bijna binnen. Yes, Alsjeblieft. Dankjewel. Fijne avond. Got it. We gaan het zo meteen uitpakken. Ik ben benieuwd wat voor dit zijn. En dit keer ga ik ze niet in een hete pan stoppen. Want blijkbaar zijn ze dan gelijk dood. Dus ik wil... Ik krijg je te pakken. Laatst had ik hier gegeten, het is super lekker. You want the best, but you wanna flex with your money with no invest. I'm gonna roll with the gang. Hey. Oeh. Ja, weet ik eigenlijk nog niet. Wat gaat het? Het is zo! Oké, dit is mijn truffel. Dus deze combinatie. Magic.